bij toes. Kijk, een bekend geluid inmiddels. Door Heidendunnen. Een goede... Goedemorgen. Of goedemiddag. Ja, maar ik zal even kijken. Het is nog morgen. Dag mevrouw. Ja, Guusje Meis. Ah, kijk. Dan hebben we... want toch staat ook mij zondag. Ja, dat was laten maken toen, ja. Dat moet ik nog eens Bijgewerkt weer. bijgewerkt werden. Wie lang denk dat al dan? Oh, nou toch zeker al 30, 40 jaar. Zo. Serieus? Ja. Dan maken we al 10 jaar een programma en dit is ons nog nooit opgevallen. Nee? Kent je het programma ongeveer? Ja, ik heb dat wel lekker gezien, ja, maar dit hoog ga niet verwacht. Ja, kijk. Toch, wie heeft het ontworpen? Of? Ja, wie hoort je alweer? Hans Komans. Kent je Hans Komans vroeger? De een schilder, maar die is al heel veel jaar dood. Er waren een schilder in het Valkenberg. Ik weet niet of je ooit van Hans Komans gehoord hebt. Nee. Ben ik heel eerlijk in. Die heeft het gemaakt. Maar dat is een, hoe moet ik zeggen, een familie... Wapen? Ja, dat is het. En daar heeft het van gemaakt. Maar bestond het familiewapen Ja, al dat van mij? bestond. Ja? Ja. Mevrouw Guusje, ziet je... Blauw bloed. Ja, maar gij ziet dan oorspronkelijk niet van meis. Nee, ik ben ziet niet met van een van meis. meis getrouwd. Ja, dat klopt. Maar worden die, hadden die blauw bloed? Ja, volgens mij wat hij zo gewild heb, zei er een keer het blauw bloed. Dus, Oké. ja, ik weet, wil je naar binnen komen of... Ja, mag dat? Ja. Zien we welkom bij de ridder zelf. Ja, Want de man is wel een beetje ziek, maar kom er even binnen. Ja? Dan kunt je eens even zien. Ja. Goed nieuws. Goeiedag. Ziet je de meneer met blauw bloed? Dus gezegd, maar ik merk het niet. Och, je merkt? Oh. Nee, dat hebben we nooit gemerkt. Nee. Oh, dat is dan wel minder. Ja, dat is natuurlijk verband met dat familiewapen. Ja. En mijn broer heeft toen de stamboom. Ja, mag het? Ja. Mag ik hier even zitten? Ja? Ja, Met de dat camera. Goeiedag. Ja, de jongemeis ben ik. Bas van der Zwaan. Ja, dat wordt al bekend. Oh, zo. En dat zijn collega's van. Dat zien mijn partners in crime, ja. Nee, mijn broer heeft in een stamboek nagegangen en, van de familie Meis. En toen kwam dat wapen tot tevoorschijn. En de naam Meis komt af van de heilige Remigius. Dus dat is al een tijdje terug. Ja, maar opmerkelijk. Ja, ik vond het ook interessant wie je het helemaal hoort. Hè. En ja goed, dat wie Friesen komen wonen, allemaal die vlakken, door die worden wit. En daar ging het rood verven en daar zwart enzovoort. Maar daar ging schootjes door, dat beviel me gewoon niet. En toen heb ik aan Hans Komans, dat is een... De schilder, Geert Valkenberg. Ja, dat kun je schilder helaas vroegtijdig overleden. En die heeft dan doorop dat wapen gemaakt. Ja goed, en de weersinvloeden zijn, maar ik heb het wel gezien. Dat zei Guusje net ook al, zou je eigenlijk een keer bijgewerkt moeten weer. Ja, normaal gesproken doe ik dat niet dat ik zo'n goede schilder ben, maar dat is met het fitselwerk enzovoort. En, maar ja, ik ben nu helaas invalide. En ja, dan gaat het allemaal binnenstellende, maar ja goed, ik ga langzaam geduld hebben. Wat is er gebeurd? Nou, 12 januari, niet te vergeten, ijzel op de weg. En ik ging uit en pats, toen ging ik heup gebroken, of goed. En toen volgde een revalidatie van 4,5 maand, dus het is, ja, het is geduld hebben, laten we het zo zeggen. Maar er komt helaas, of gelukkig moet ik zeggen, er komt gelukkig beter sap in. Hè? Dat ik het meer ken, want ja, rollator, traplift, noem maar op.
scootmobiel. Maar het zijn hulpmiddelen, maar ik hoop dat ik ook nog, ja, het gaat meer, ja, wie zal ik zeggen, onafhankelijk weer. Hè, want de krijg hulp via fysiotherapie, nu maar op, huis, hulp enzovoort. Maar dat is vooruitgang, laten we het zo positief bekijken. Oké, en wat voor prognose hebben ze ook gegeven? Ja, de arts zei het 100, een gans jaar, en 100% wordt het toch niet. Hè. Maar ja goed, gezien de leeftijd mocht dat ook wel, ja, moesten er ook genoegen met nemen, laten we het zo zeggen. Ja. Maar iets meer zelfstandigheid zou je wel fijn zien weer, hè? Ja, kijk, ja, dat is nu hij ook, ja goed, ik moest wel openmaken, maar dan ging de tijd van u ook verloren. Veel te dicht op en zoiets. En ja, ik ga uit de keuken pakken of zoiets eigenlijk. Zit jij het allemaal? Maar zo traag dat ik zeg van, ik hoop dat ik toch gaat vlotter en dan zo'n wandelingetje maken. Tot achter die Shimano. Dat Zeker met dit weer, hè? Ja, maar ja, dat is allemaal heel beperkt. Ik kan maar heel korte afstandjes maken, maar goed. We moeten het mee doen. Je moet natuurlijk wel zorgen dat je in goede conditie blijft, hè? Dus dat, Ja. dat de spieren goed getraind weer, hè? Ja, natuurlijk, maar dat is ook, daarvoor heb ik ook 2 keer per week fysiotherapie, hè, dus dat is zo'n beetje het verhaal van dit. En ja, het wapen, zal ik maar zeggen, ja, het brengt niks op. Ja. Maar het is, jawel, dat we je aanbellen, dat had het opgebracht. Oh, het werd dan betaald dan hoe? Ja, weer even betaald. Ja. Nee, oké, maar dus, ik wil alleen maar zeggen, het is een blikvanger wil ik zeggen. Hè? Hebben we als Mierlu aangebeld? Hè? Ja. Daar zijn er ook van, en dan komen ze zeer deerdeks familie van, en dan krijg je de riedel weer van. Maar afstammeling, als het goed is, van de heilige Remigius, waar ziet je nog meer achter gekomen met dat stamboomonderzoek? Daar is, nu ben ik even kwijt, of nu een kasteel in Frankrijk liep wat mij zet, of een plaats zit wat mij zet. En dat een van die twee, dus of ligt in Bels, dat kasteel, of die plaats wat mij zit, of in Frankrijk ligt de plaats mij, of het kasteel mij, dat weet ik niet. Dat vond ik wel interessant, even, maar ja, hier doe ik er niks mee. Oké. Dus, maar het is niet vastgelegd op papier of zo, de stamboom? Jawel, ik heb daar de ganse stamboom van. Ja, dat is zo'n dik boekwerk. Dus maar ja, mijn broer waren in de vet gegaan en ja, de oude spas aan en die is naar het archief in Maastricht gegaan enzovoort. Dus, maar ja, toen was ik nog werkende en dus ik heb er minder tijd aan besteed. Ja. Wat heb je gedaan qua werk? Even zonder reclame te maken. Ja, ik hou een eigen assurantiekantoor. Maar ja, dat is inmiddels overgedragen, verkocht enzovoort. Maar dat is al meer dan 20 jaar geleden. Okay. Dus ik hoef niet te vragen of je goed verzekerd zit. Dat mag je wel vragen. En ik denk van waar, want mijn dochter die is ook bij dat assurantiekantoor wat ze overgenomen hebben, is dat werkzaam. Dus dat heeft mijn, ja, dat die wie zal ik zeggen, een opleiding gehad. En dat zit goed aan die nu. En dus hoef ik geen naam nu, maar anders krijg je weer. Dus de dochter is in de voetsporen van ja, papa? Ja, niet zelfstandig, maar als werknemer. Ja. Ziet je er trots op? Ja, zonder meer. Heb je het wel eens over het vak nog? Ja, maar ja, dat moet je oppassen. Als je vrij hebt, moet je niet altijd over het werk halen. Hè? Ja, dat klopt. Over vrij hebben gesproken. Ja, je zit nou ruim in de tijd. Wat zijn dingen die je nog wel kent, die je leuk vindt? Ja, wat zijn leuke... Bijvoorbeeld, hè? Ja, dat is puzzelen, zo gaat allerlei soorten. Zover ik in de keuken mijn vrouw mee te helpen, dus dat is ook, ja, en voor de rest,
is het proberen. Hè. In de tuinwerk wat ik heel graag deed, dat zit er niet meer in. Hè. En zo wat, ja, en voor de rest, ja, het is nog tasten, aftasten. Hè. Maar wel dat er perspectief is. Dat is al heel erg. Ja, kijk, we waren al, ik zal maar zeggen, goed, ik kan de auto in en uitstappen. Ik mag zelfs in de auto rijden, tot we een automaat hebben. Want het ligt aan het linkerbeen, aan de kant. Oh, nou, Daar heb ik het automatisch probleem. kan ze alles met rechts doen. Dat is het. Kijk. En ik hoop dat ik daar ook meer met kan doen van in de toekomst. Dat ik niet afhankelijk ben van, als we naar het ziekenhuis moeten gaan of wie of wat, dat ik altijd afhankelijk ben van een andere. Hè. En ja, dan kan je een restaurantje bezoeken of een terrasje of iets dergelijks.